waar ik wel neerzetten met de stappenstelling van weer op de uitslag. Dat is er inderdaad op dit moment al in het huis op de eerste plaats. Dat zijn al van Verderij, Laurens Meijer. Laurens Meijer heeft natuurlijk de Alfa bij de TS. En Harry Silvers met de 32 en dat is iedereen uit de TS. Met Paul Nieuwenhuis, met Snel Alfa die blijft staan. Oh, dit is niet al uit. Altijd is het zeker door het veld zijn en al bijna bij Houders op te gaan. Naar het rechte stuk, Koemelbos en dan natuurlijk Adelijn en Bos. De Salva, die lijken allemaal op elkaar. In de hoge tijd zijn ze bij Houders op te gaan. Tasselbos, groot stofwolk. De gele Alfa in de fout. Ik heb niet het idee dat hij is gaan rollen, maar het houden op Tutten heeft hij dat natuurlijk weer staan die aanval. Op de derde plaats, Roel Koelman 4. En Bob van der Sluis daar. Een uitere actie, maar dat ging niet door. De Oudhuisbijs doet het aan de voorsprong natuurlijk kwijt in Nederland. Dan hebben ze het iets betreft waarbij de stangen de zuiver tussen allemaal eigen leven beginnen.
dat zijn ze dan nog één keer. De eerste drie. Paul in Nieuwenhuis, Ed Horting en Vonger Kranenburg.